Autofolderverzamelaar viert jubileum. Pilot Kledingbank Venray. Het is vandaag 6 november, dit is het Pelemaasjournaal. Jan Cox uit Venray viert een jubileumfeestje met zijn autofolderverzameling. Zijn oudste folder is namelijk 100 jaar oud. Jan Cox, vervent autofolderverzamelaar, houdt zich al bijna 40 jaar bezig met het sparen van autofolders. Het begon met een paar foldertjes van zijn broer, maar het is inmiddels uitgelopen tot een collectie van zo'n 13.000 brochures. Die staan allemaal netjes opgesteld in 7 kasten, waar de verzamelaar elk stuk uit de collectie feilloos weet te vinden. We beginnen. Dit is de oudste. De oudste, hoe oud is die dan? Die is precies 100 jaar oud. Dus dat is echt een jubileum van 100 jaar. Heb ik er ook maar eentje van over 1914. En die is nog in behoorlijk goede staat? Ja, die is nog in een prachtige staat eigenlijk. Kijk, die kaften, omdat die wat groter zijn, dat kun je ook zien. Ja, dat leidt dan zo voor en na wat. Maar binnen is helemaal mooi. En deze hebben het voordeel, die oude, die deden ze heel vaak, die binden. Dus dit roest niet. Als je met nietjes hebt, dat gaat heel vaak, als er wat vochtig is, gaat dat roesten. En dan kan je nooit meer weg. Dat is dan jammer. Maar dat heeft deze dus gelukkig niet. Vol passie kan Jan over zijn verzameling vertellen. Over zijn meest bijzondere exemplaren, zijn contacten met de exclusieve automerken en zijn reisjes met vrouw Riek naar Engeland, waar hij diverse autofabrieken heeft bezocht. Cox heeft in alle jaren een collectie van 13.000 exemplaren opgebouwd, maar is nog steeds op zoek naar specifieke folders van verschillende automerken. Lamborghini, daar mis ik er nog verschillende van, ook Aston Martin. Dat probeer ik wel steeds ook nog van de nieuwe modellen. Dat zeker toch wel allemaal bij te houden van Bentley. Maar ja, het valt allemaal niet mee. Ze zitten allemaal verder weg, dus je moet ze altijd verhalen. Het is niet zo dat je hier even op een fiets kunt springen en zeg ik ga even naar de dealer folders halen. Dat niet. Jan heeft met zijn hobby ook zijn vrouw Riek al een beetje aangestoken met het virus. Zij kent Jan al vanaf haar tienerjaren en heeft de collectie ieder jaar groter zien worden. Want toen we hier kwamen wonen, begon het met 1 slaapkamer. Nu is op die andere kamer die over is, dus ook op de overloop. Het is ja, alle kasten, alles wat volgeschoven. En heeft u niet wel eens zoiets van, nou is het genoeg? Met autofolders niet. Als dat de enige verzameling was, dan kon ik er prima mee leven. Maar soms zei ik wel eens van andere verzamelingen, want het is een echte verzamelaar. Dan kun je die notitieblokjes die je al 20 jaar bewaart, kun je die niet een keer opruimen, want die staan ook in onze kast. Maar de meeste tijd brengt Jan toch wel door met het sparen voor zijn autofolderverzameling. Want dat is toch hetgeen waar hij het meest van kan genieten. En hoeveel tijd bent u nou kwijt aan uw verzameling? Nou, ik ga hier bijna iedere avond zit ik hier een uurtje, 1,5 uurtje. En dan kan Riek mooi goede tijden kijken en dan is iedereen tevreden. En dan ga ik mooi naar ronde en dan doen we samen koffie drinken en dan is het klaar. Nu zijn oudste folder 100 jaar oud is geworden, lijkt het misschien een mooi moment om het verzamelen eens af te ronden. Maar of Jan er ook zo over denkt? En wanneer is de collectie voor u voltooid? Nooit. Nooit. Nee, ik heb altijd gezegd, als ik het zelf niet meer zou kunnen, ik zou zo niet in delen gaan verkopen, dan denk ik dat ik ze aan een museum zou geven met het doel om ze ook bij elkaar te houden. Dus dat je eigenlijk het hele leven spaart, dat het wel een doel heeft gehad. Dat wel. Al geruime tijd sluimert de onvrede in het dorp over de rol van woningcoöperatie Wonen Limburg. Het steekt dat de woningcoöperatie de kleinere kernen links laat liggen. Daarnaast verzetten de dorpen zich tegen de uitverkoop van huurwoningen. Dorpen als Kasteraai, Heide en Oerlo zijn in zee gegaan met een aannemer of projectontwikkelaar die wel bereid is sociale huurwoningen te bouwen. Terwijl dit een taak is voor de woningcoöperatie. Maar Wonen Limburg verkondigde jarenlang geen brood te zien in nieuwbouw in kleine kernen. Van de 13 Venrayse kerkdorpen waren alleen Leunen, Oostrum, Wansum en IJsselstein interessant. Dorpen smeken wel haast om sociale huurwoningen. Dorpsraadlid Jan Nelissen van Oerlo ziet met leden ogen dat de ouderen uit zijn dorp noodgedwongen naar Venray of Horst verhuizen. In het voormalig pand van Wonen Limburg organiseerde Stichting Kledingbank Limburg woensdag een kledingdag.
Op uitnodiging van de gemeente Venray is Kledingbank Limburg een pilot gestart om te testen of er voldoende vraag is naar een uitgiftepunt van de kledingbank in deze gemeente. Om 10:30 ochtends gingen de deuren open en direct al stond er een rij voor de ingang. De gemeente Venray had mensen die recht hebben op hulp van de kledingbank een uitnodiging gestuurd. De kledingdag in Venray is een pilot. Stichting Kledingbank Limburg wil een servicepunt oprichten in Noord-Limburg om mensen dichter bij huis gebruik te kunnen laten maken van de instantie. De mensen die wat gebruik maken van de kledingbank, die moeten naar Maasbracht. En de afstand is vaak een bezwaar, het kost geld. En de mensen die gebruik maken van ons, die hebben dat geld niet. Dus we willen dus in deze regio heel veel mensen gaan bereiken door hier een servicepunt op te zetten. Is het niet eigenlijk heel erg triest dat dit nodig is in Nederland? Ja, dit is hoe je het bekijkt. Het is triest dat ze het gebruik moeten maken van de kledingbank. Maar van de andere kant is het ook enorm fijn dat ze er gebruik van kunnen maken. We zijn er niet om ze te pamperen en we zijn er ook niet om te zeggen van nou je kunt bij ons 2 keer per jaar complete collectie uitzoeken. Onze steun daarin is eigenlijk dat we een steuntje in de rug willen geven. We willen ze een klein beetje op weg helpen. Dat ze dus gewoon even een klein beetje adem kunnen halen. Dat ze de eerste aanschaf eigenlijk niet hoeven te doen. En dan kunnen ze zelf een klein beetje sparen voor de garderobe aan te vullen. Stichting Kledingbank Limburg is een initiatief van bewoners uit Maasbracht. Het is in 2005 opgericht en inmiddels de grootste in Nederland. Afgelopen jaar hebben we ruim 8000 mensen gekleed. En we denken dat we dit jaar tegen de 10.000 komen. Dat is dan toch wel een teken aan de wand. In totaal hebben woensdag 211 mensen gebruik gemaakt van de kledingdag. In het voorjaar wordt een tweede kledingdag in Venray georganiseerd. Daarna wordt geëvalueerd of er voldoende behoefte is naar een uitgiftepunt in Venray en hoe dit kan worden opgezet. Voor mensen die kleding willen geven aan de Stichting Kledingbank Limburg, het dichtstbijzijnde verzamelpunt is in Horst. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht blijft het droog en helder. Morgen overdag zijn er enkele zonnige perioden. Geleidelijk neemt de bewolking toe en 's middags valt er tijdelijk wat regen. In de loop van de middag wordt het weer droog en het wordt maximaal 11 graden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot morgen.